Ondanks de lichte regenval kwamen vele tientallen fietsers dinsdagochtend naar Dekkers Tweewielers in Wansum. Daar was de start van de eerste fietsvierdaagse van Stichting Maaspark Ooije-Wansum. Nou, de fietsvierdaagse Venray die had het bericht aangekondigd dat ze stopte met de organisatie. Waarna de Maaspark Ooije-Wansum, de stichting, het stokje graag wilde overnemen. En bedacht van nou, laten we dat vanuit de stichting en dit mooie gebied organiseren. Dus eigenlijk vanuit daar en graag ook met het doel om de recreatie die mogelijk is in dit gebied op de kaart te zetten. Ja, wel kort dag denk ik. Is het alles goed gelukt? Ja, ik denk dat we al met al alles wel tot een mooi evenement hebben gebracht. Het enige wat wel wat minder gegaan is het contact met de horecaondernemers. En bijvoorbeeld het uitpeilen van de routes. Dus we hebben alles via knooppunten gedaan. Maar je ziet wel nu al dat de deelnemers gewend zijn om pauzeplekken, plekken waar ze het kunnen afstempelen, peilen. En dat hebben we niet. Dus het is net wat kleinschaliger. Maar ik denk via de knooppunten dat ze ook een heel eind komen. Ja, minder samenwerken met de horeca zeg je, dus iets wat volgend jaar nog uitgebreid kan worden bijvoorbeeld. Ja, het doel is wel om volgend jaar wat eerder contact op te nemen met horecagelegenheden en dan ook de route daarop aan te passen. Dus dat ze specifiek langs zaken gaan die open zijn, waar ze bijvoorbeeld een leuke actie doen en wat dan ook echt als een standaard pauzeplek kan worden ingevuld, zeg maar. Nou, je zei het al, het is kort dag. Hoe is dat qua deelnemers? Hebben zij de weg wel weten te vinden naar Wansum? Ja, zeker. We zaten vorige week op 90 inschrijvingen en inmiddels zitten we er in totaal op 156 geloof ik. Dus ik denk dat dat een mooi aantal is voor het eerste jaar. En ook omdat de meeste mensen vooral in hun hoofd denk ik nog hebben van fietsvierdaagse Venray stopt. En dat qua publiciteit wel nog iets minder onder de aandacht geweest is. Maar toch weten de mensen ons te vinden. En ik denk ook dat Dekkers daar wel een mooie bijdrage in geleverd heeft. Omdat hij natuurlijk een groot klantenbestand hebben. Maar we hopen natuurlijk wel dat het volgend jaar groter wordt. Ja, nog even terug naar de routes. Voornamelijk hier door de regio natuurlijk. Wat kunnen ze allemaal verwachten, de deelnemers? Hele mooie routes. We hebben eigenlijk 4 verschillende. Dus er is één route die gaat wat meer om Venray heen. Er is een route die echt wat meer richting Zwolgen-Broekhuizen gaat. De laatste route gaat ook de Maas over met de pont en weer vanaf voor de pont terug. Dus heel veel mooi natuurgebied, mooie wateren, weilanden. Eigenlijk komt denk alles wat het Maaspark te bieden heeft, kunnen de deelnemers zien. Dan zijn jullie als organisatie denk ik best wel trots denken wat je korte tijd hebt neergezet. Ja, zeker. Ja, ik denk dat we vooral ook met de inzet van veel vrijwilligers en de samenwerking met Dekkers, van Wansum Café, wat hier een mooie bijdrage levert, denk ik dat we wel tot een mooi geheel zijn gekomen. Ja.